Dat jij dus 's middags eventjes op z'n laatst vanmiddag om 5 uur het bedrijf nog even belt. Nou, dat waren dus alle punten van vandaag. Als er verder geen andere punten zijn, dan kunnen we aan het werk. Ja, ik heb nog wel wat. Ah. Nou, ja. Ja, ja nou, zoals jullie weten heb ik onlangs een medische ingreep gehad. En daar wilde ik graag even een update van doen. Ik merkte een paar jaar geleden dat mijn moedervlek langzaam groeide. En ja, grappig genoeg groeide die een beetje in de vorm van een appel. Nou goed, jullie weten dat ik enorm van gezond eten hou. Maar goed, dit was niet heel gezond. Dit was foute boel waarschijnlijk. Want je hoort wel eens enge verhalen over moedervlekken en huidkanker. En ja, ik wilde toch even voor de zekerheid even weten wat er aan de hand was. Want ik had een beetje last van die moedervlek. Hij zit op mijn linkerbeel namelijk. En ja, met zitten deed het nogal pijn. En er kwam een beetje bloed uit. Dus ik naar dat ziekenhuis toe, lig ik daar in die operatiekamer. Zoals je hier ziet, ik heb er een foto van gemaakt. Zoals je ziet, zo, dit is Jasper, dat is de chirurg. En nou kijk, ik zal even de melanoom... Ja, hier. Kijk, dit is hem, dit is mijn melanoom. Ja. Hier zit ook zo'n haartje op. Kan je echt zien dat ik het ben, want ik ben nogal aardig, hè, dat weet je. Zit in de familie, maakt het niet uit. Dus die chirurg, die is het dus met een mes, gaat erin. Die snijdt heel die vlek eruit. En uiteindelijk, ja, mocht ik hem zelf nog even vasthouden, zoals je ziet, zie je zo. Mocht je eigen vel vasthouden, dat is toch prachtig. Nou, en verrassing, ik mocht hem uiteindelijk nog zelf mee naar huis nemen. En hier zit hij. Nou, jou. Dit is mijn huid. Hou hem even vast, geef hem even door. Dan, ja, dit is mijn vel, hoor. Het is verder niks aan de hand. En nou, dan zal ik nu even laten zien hoe mooi die geheeld is. Kom even dichterbij als je niet heel goed ziet. Nou.